De gemeente van Dantumediel wil inwoners Shinlitten wat hem afspeelt efter de dwarren van de gemeentelijke politiek. In dit programma nemen we die mee in deze vraag. Rietsleden, wethouders, de burgemeester, een boorde, commissies. Tal van rollen die dijstig dwaanden binnen de gemeente te besturen. Dit is Dantumediel in beeld. In de vorige aflevering zagen we hoe de gemeente haar tarriet op 8 maart, de dag van de gemeenterieverkiezings. In die verkiezingen streden meerdere partijen om één of meerdere zitten in de gemeenterie. Joke Postuma van Broeksterwoud docht dit hier voor het eerst mee, maar een nieuwe partij in Dantumediel. De politiek ziet er bij haar al van jongs af aan in. Nou, van mij begon het eigenlijk al op de basisschool, denk ik. Ik had op de basisschool protesteerd tegen het kappen van de BM in Driesemerbosk. En toen had ik al een sterk onrechtvaardigheidsgevoel en ik zoiets van ja, daar maak ik wat mee. En eigenlijk recentelijk met de bron bij Van der Walhout, toen werd mijn politieke interesse weer onwakkeren. Nou, letterlijk onwakkeren terug de vuur te wie. En toen heb ik contact van met Caroline van der Plas en Femke Wiersma, wie destijds beleidsmedewerker. Nou, ik ging kamervragen stellen hoe die bron. En toen had ik zoiets van, ja, Den Haag is net zoveel voet als dat wij denken. En nou, ik vind het belangrijk dat gewoon het lood hier in het boetengebied ook op helle wordt. Dus daar wil ik me echt van inzetten. Als nieuwe partij komt er een soort op die A. Het begint met hartje naar het verlet van inwoners, het aanlezen van werkbezitters en op basis daarvan het opstellen van een verkiezingsprogramma. In de oren na de verkiezingsdag volgt het campagnevieren. Al deze taken kosten een soort tijd en moeten combineren worden met het dijstig libben. Ik ben in november ben ik mem geworden. En mijn zwangerschapsverlof, of mijn bevalverlof, is nou eigenlijk correct aan. Ik ben eind februari begonnen met werken. En dat joeg me worden komens om tijdens dat verlof ik een heel soort voorbereiding te doen voor de campagne. Nu is het zo dat ik weer aan het werk ben. Ik ben 1 dag minder werken gaan. Omdat ik het natuurlijk combineren met een gezin inmiddels. Het is niet meer alleen op mijn eigen tijd die ik verdelen moet, maar ik voor uw zoon. Jonken de deelname van een nieuwe partij is ook de partij waarvan Joran Jager uit Damwoord fractievoorzitter is, al het zijn werk in de rie. Voor Harn budget zo'n periode ook extra werk. Ja, het is wel ingewikkeld omdat het wel vaak de rietsleden binnen van een fractie die dan echt het merendeel van de campagne doen. En dus juist wel van het rietswerk gaat tot ongeveer 2 weken voor de verkiezingen, gaat dat nog wat trouw. Dus wat krijg je dan is dat je en naast die baan, squallen, weet ik het rietswerk nog haast. En dan ook nog de voorbereidingen voor de campagne doen moeten. En ja, dat is gewoon ingewikkeld omdat het echt wel heel druk is. Als partij willen je zo volle mogelijk stem van inwoners binnenhalen. Daarvoor haast een sterk verkiezingsprogramma nodig. Maar hoe stelt zij iets op? Nou, ik denk, wat ik al zei, dat de partijen die echt wat bereikt hadden, dat ze dat wel Shinlitten hadden. De al rond 4 hier. En dan was toch, nou, wie hadden dan op een flyer gekozen van wie zetten wat punten op die wie helle had. En een paar punten wat we nog graag doen willen. Nou, en Sadel is toch een beetje zin van, hier stemmen we voor, dit vinden we belangrijk, als je dat ook vindt, stem dan op u. Jager werkt bij de provincie en combineert zijn politieke werk met een studie. Hij is een echte dossierfretter en vooral op de achtergrond actief binnen de partij. Politiek is voor hem wichtig, waar toch de oren naar de verkiezingen extra spannend is. Het is net alleen een beeld voor de toekomst, hoe je zo de komende 4 jaar hierin. Maar het is ook een waardering voor het werk wat we de al 4 jaar hierin haast. En we hebben nu bij de vorige verkiezing 3 zetels, we zitten nu op 4. Maar als we waarom naar 12 zouden gaan, ja, dan zou dat wel een enorme domper wijzen van dat de mensen denken dat we het dan net goed hierin hebben. En dan is het 8 maart. Partijen hebben alles dien om zo volle mogelijk stemmen te winnen. Op de verkiezingsjoen samelen ze haar in het gemeentehuis in Damwoord, waar het waarnemend burgemeester Anja Haga de uitslag bekend maakt. Dus ik zou zeggen, tover het maar op het scherm.
Gemeentebelangen, de partij van Joran, is de grootste partij van de gemeente worden. Verlieken met de vorige verkiezings groeit de partij van 3 naar 4 zitten. De BBB, de partij van Joke, komt als nijkommer met 2 zitten in de gemeenterie. Na de verkiezingen zochten we Joke en Joran op om weer om te zien op deze periode. Nou, ik ben wel heel grutsk. En ik vind het ook wel heel mooi dat zoveel mensen inderdaad vertrouwen in onze toont hebben. Dat besef komt nou ook pas, die 860 mensen, die zal ik net al hier kennen. En het is wel een blik van vertrouwen, dus dat is mooi. Ja, allereerst weer een grote verrassing, want hier wordt toch echt met de landelijke trends dat we wat schoenen stijgen. Maar dat we meteen de grootste seizoenen worden, dat we wel echt, wie zegt net onkomen, zeg maar. Nou ja, dan is het gewoon een complete staat van euforie, wil ik bijna zeggen. Dat iedereen echt gewoon uit de schroef van weer. Dus je net rondkomen en dat de meesten toch die het mandaat houden van, je gaat blijkbaar goed dienen, denk ik dan. Dus je maakt nog een periode of nog 4 jaar trouw en dan echt nog eens met de meeste aantal stemmen. Ja, dat is gewoon hartstikke mooi. Nood de grootste partijen terug de inwoners kiezen binnen, moet er een coalitie vormen worden. De grootste partij draagt daarvoor een verkenner voor. Over dat onderwerp gaan we in de volgende aflevering dieper in.